Yes, sabi ay naabig din mo. Pay naabig. Wala tayo. Dos, target. Move bro. Just yung puta. Hindi harus ko. Mas paano tayo ver? No. Natasar ka nito ko. No, di harus ko. Di harus ko. Oh, damn it. What the fuck are you? Alam mo, ano ka na ito the place? Oh, ik supervisor zal kan mij wat voelen. Ze willen poeder, maar die laat werken. Ons bij je gaan bij die geld naar bij ons bij ons terug. Hey, oh, ik wil eens toe gaan. Ik wil China. Ik wil naar mijn chari toe gaan, man. Ik wil naar mijn chari toe gaan. Kom, wat je weer. Ik vraag me, wat is het? Ik daal op me die mooiste chari bij die straat, man. Dat is hij kan mij lang al gezoeken. Ja. Ja, ik kan jou nou eerst. Ja. Ja, ik kan nou oude domme. Wauw, hoe komt dat je zo oude? Ik ken, hij kan. Je gaat hier de zeggen, man. Wat zou je niet pakken? Oh. Ik fire you, nou pak ik die dan. Wie ik fire you, dat geld nodig, man. Hoe komt dat je, hij kan geld? Oké, ja, moment dat je. Hoe komt dat je, hij kan zal zien om me. Ik ken, hij kan. Mooi, maar is het allemaal zo. Kom maar, man. Oké, kom vat zien voor mij. Ja, die manier lijkt hij hoort. Even je geld. We moeten vragen hoe je geld. Als die wat goed is. Als die wat goed is voor mij. Als die wat goed is. Omdat jij niet zo is, krijg je niet deze blauwen voor 3 jaar. No praat je zo van mij. Zo, wanneer gaan we klaar weer? Die was no aanstaan, wanneer gaan we klaar weer? Die was no aanstaan, wanneer gaan we klaar weer? Hij is nog spannend. Ja, geef die graag. Geef me toe. Hij laat, geef mij toe. Geef mij toe. Ik zeg je het moeilijk, man. Ik zeg je het zeilig. Hij zegt al maar, domme. Hij mooi, hij kan weer deze mooie Natasha's. Hij kasi mo yung patsi. Ay kan jangan. Asi yara. Balay kayo. Hukum. Azikan. Hukum itu kebiasaan. Is het hier kan of is het hier iemand? Is het hier masih kami doma. Masih nabi wat. Fahar. Ini saya fahar jadi cepat. Ya. Depai kuam geld. Kan ook geld. Ik denk dat waarvoor dat nog van die praat. Ons kan geld voor zijn geld klaar. Voor zijn geld klaar. Maar zijn geld klaar. Nou niet aan die nou doen dat dat trouble. Dit nou je tools gevat. Hier ons geld ook nou. Geld? Mijn geld? Mijn geld? Oké. Als je dat geld nee. Je kan niet al lozen. Ik denk zo 3 jaar zien. Mijn geld? Ik kan niet al lozen. Hij kan eens lief voor mij zitten. Zeg goed, ik heb het eens geleerd. Je komt zijn naar mij, je klopt zijn Sinatemba, ik kan ze lief voor jou. Je weet dat je speelgeven zo, je gezien met hij kan zo. Hij kan niet zo met je geld. Ze zoekt je geld. Mijn geld ook nog. Ik zoek mijn geld. Mijn geld niet wanneer nou. Ik zoek het nou. Je moet eerst klaarwerken. Wat ze klaarwerken, die me dan gefeierd. Ito kasi fire, of ito kasi lousy tools. Nou, moet je niet harder gaan, ik je baas, ik je supervisor, mas palatay. Is lucky je werk, weet je? Ik weet. Hey, jullie mas palatay. Zie, jala. Ganda je komt krijgen. Ik weet van mijn praat, hij komt. Hoe kom krijgen dat? Oh my God. Dia live is dom man, is dom. Hij kan nou dom man. Hij dom, is dom. Geen maar spina niet zien, is dom. Je zoekt ook geel. Hey, nou hij is hier man, maar je gaat niet met zijn toe. Alles net. Man, deze van de poos aan die manier. Je komt praten, hij kan trouw. Dan kan ik je lopen. Zij maar doe dom.
trouwens. Ja, man. Ik ga naar je Kijk, luister. Ik ga naar je trouwens. Weet je waar ik moet doorlopen? Na 3 maanden van elkaar. It's a cool drink. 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 Kan ons weer? It's a cool drink. Mijn mond is hier een baas. Para me dat ben hier voor baas. Je bent jaloers. Dom gemaakt. Je bent jaloers, joh. Jullie gaan zien. Kijk hier. Hoor, ik ga samen naar Tassa hier voorbij. Dan vraag je nog steeds hetzelfde ding. Kijk hier, dan vraag je nog steeds hetzelfde ding, man. Die zeggen ook nog als jij niet gaan cheaten. Dit kan maar niet weer komen als pala. Bye. Nog van hij goed te doen. Bye.